Er maar 220 lammen. En de Henno, nou ik denk zo wat 120 lammen. Ik hou er niet alle dagen precies bij. En nou komen de touwkes komen nou nog. Dat zijn een lam van Vliendier. Die nou voor het eerst lamje moeten. Nou ja, dat kan wel eens een beetje dreger werden. Maar tot nu toe hier dat heel best. We hebben niks te klagen. Alle jaren dan nodigen we de groep 1 en 12 van de basisschool in Haas uit. Die mooie komen te zien. Leuk, de schaapjes en de lammetjes. En wat is zo leuk aan de lammetjes? Ze geboren zijn. Ja, wij vinden het een goede zaak dat vooral stadsbenen weten wat er op een plaats te redden is. En ze vindt het heel leuk, ze onthoudt het lang. Ik heb Vliendier hier een timmerman. Nou, die wie wel 30 hier. En die zei Hendrik dit en Hendrik dat. Ik zei, hoe wist mijn naam? Hij zei toen zongen wie ben ik hier met squallen geweest. Dus het bloot lang achter. En viel ze even als ik warm in de bek binnen. Dan hebben ze best hand als ze koud binnen, dan moest er om denken dat er even wat extra in komt. Dat ze maar op best, hè, want anders dan je krijgt ze aan de bek zetten. Nou, ze binnen maar nog wat ze zit je nou om te doen. Nou, die blijven 2-3 dagen hier in het hokje. En dan wennen we ze in het gruthok en dan gaan ze naar de andere kant aan. En dan moeten ze nou, in kabels van 30 schepen moeten ze hun daar redden. Ik ga een maandje 11, 5 uur. Dan begin je met de melk en de voorin. Nou, dan zwaar ik vorig jaar weer zongen we in een huis ben. Nou, dan jouwen we even de helft, jouwen nu. Nou, dan doe je die dingen. Nou, en jongens, nou, de eerste die half jaar heen naar bed. En dan is de nachts, als stinkt het 1 keer lijken en dan is de nachts 1 keer al. En als stinkt het 2 keer moet, dan is het 2 keer al. Nou, en het weekend is het makkelijk. Want als de benen op stap ben geweest, dan zie je die wel eventjes. En die ben let thuis. Dus dan kan ik wel eens een keer overslaan om erin te zien. De mem en de lam hebben hetzelfde nummer. Als nou een mem heeft die zeg maar een verkeerd jaar heeft, dan kun je met de keppel hebben en dan kun je makkelijk de lam erbij zieken. En ze hebben ook al een verschillende kleuren. Nou, blauw, dat zie je in dit hok. Nou, een reet je in dat hok. Als er alles een lam uit is, dan wist je er bij iemand. Maar die eermerken, er zit een chip in. Die mat er van overhiet in. Dat zo wordt als scan kunnen worden wij zien. Hè. Nou, wij de ooikens die hebben een roen blikje. En de raamkes die hebben een langwerpig blikje. Als nou eens in juni had de lam erbij komen en dan is al die lam in een groot hok. En dan maakt de ram en de ooien van elkaar scheiden. Dan kunnen we toen de eermerkjes zien. Want anders moest alle keer veel had ik gezegd. Dit is proefdraaien, hè? Nee, kleur heel aardig. Dat zou maar ding. Ja, ik weet het net. Hoeveel gewicht hing het er nou aan? 60. En is dat normaal voor jou? Dat ogenblik wel. Ja, want jouw dochter dit al een tiertje, toch? 32 hier. 32 hier. Ja. En hoe oud ben je jou als ik vraag? 82. 82 hier. En dan per maand heb ik 83. Dus vanaf jouw 50ste ben je al aan het gewicht heffen. Ja. Maar ja, met de wijze zo. Want je doet het altijd te jaren. Ja, dat alles te jaren. Dit is een schema. Wat wij doen allemaal. Jouw trainingsschema. Ja, dat is Ah. dit. Hij heeft flink wat te doen. Ja, daarom. Ik kijk er wel even uit.
En de bedoeling is dat jou dan dagelijks als een soort van Popeye hier bij wij stappen? Nee, hoog geen, nee, helemaal niet. Ik zou net willen gooien, maar dat staat aan de hectare kopen. En achter de geraniums is niks voor jou dan? Het schuit, maar het schuit, daar is niks erbij. Nee, hoe ga daar ben ik nog aan daar. Ik hoop dat ik net uit erachter kom trouwens. Nee, voor mij is het zo best de strijker in de week in midden. Ja, maar dat vind ik het goed. Is er nog wat? Ja, ja, zeker wel. Omdat ik een keer heen ben. Heb jij erbij nog? Ja. 1. Ja. Hoe goed is hij nou dan? Nee, voor zijn leeftijd heel goed. Dat is mijn grote inspiratiebron wat dat dan gaat. Dat er even trekken en ik nog 30 jaar heb ik in het verschiet, dus ik doe mijn best. Dit gaat me hard te fit. Ik weet niet of die roeit tegen. Helemaal niks meer bewegen, dat is ik niks. Nou, weer.